La Nouvelle Vague van de Nieuwe Orde. We zijn eigenlijk aan die new look bezig sinds 2007 zeker. En ik zie daar een val. En dat is Thor Hushovd die tegen de vlakte gegaan is. Hushovd het voornaamste slachtoffer van daar een valpartij. Met iemand die naast hem komt kijken hoe het met hem gesteld is. Dat is Didier, een beloftevolle Zwitser. Hushovd, ex-winnaar van deze omloop, het Nieuwsblad. Toen in een sprint bergop op die brede laan hier wat verderop. Wat verwijderd van deze aankomstplaats op het Sint-Pietersplein. En dat ziet er niet echt goed uit met Hushovd. Geeft men daar een teken van rij maar door. Want dit is niet goed voor de rest van het verloop van deze wedstrijd. BMC laat daar, heb ik de indruk, voorlopig toch de oud-wereldkampioen noodgedwongen achter. Ook dat is natuurlijk koersen in Vlaanderen. José, hij houdt de rechterarm, de linkerarm vast. Ja, je misschien nog eens kunnen kijken of we een beeld kunnen zien hoe de valpartij echt ontstaan is. Ja, moeilijk. Ergens een beetje hetzelfde verhaal altijd, denk ik. Voorwiel, achterwiel aantikken. En tegen de grond, midden in het peloton. Ja. Nogthans een goede reflex. Staat onmiddellijk weer op. Wil maken dat hij weg is, maar dan voel je vaak de pijn pas achteraf. Dan voel je dat alles zo wat tegenstribbelt. Vooral dat linkerbeen lijkt ook geraakt. En dan die zware tors van hem naar de kant zeulen. Oeps, Hushovd gedaan of komt hij nog terug?